Cambuur's groot sportskietnis. Neerjedder waard er in competitie verbonden woen van PSV. Maar sneun ziet de ploeg uit Eindhoven na het 3-0 verlies jankend in de bus. Geen jubelstemming in Emmen. Al kan Heerenveen-trainer Kees van Wonderen prima leven. Maar een 0-0 in de hekkensluiter. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de sportcast van Omroep Friesland. Ja! Nee! Oh, wow. Kom op! Jacobs! Oh, Boeren! Oh, en even een poortje koekoek. Ja! Een knappe paas is dit dan van Bernardo. Nee! Oh, wow. Rui Mendes bij de vastzet. Maar Sivkovic krijgt die bal er net in. Sylvester van der Water is de naam. Zijn eerste in het shirt van Cambuur. En wat voor een! Oh, en even een poortje koekoek. Nou, daar was hij al. Mark Diemers, dat vindt hij net leuk. Dat wie het laatste gebeurt op een schoolplein ergens in Bilgaard. Gakpo, Cody Gakpo. Ja, Virginia! Hij pakt hem! Het is nog altijd 0-0, maar oh, wat hier Heerenveen een grutte mogelijkheid via Milan van Ewijk. Paulussen! Ja! 2-0 voor Cambuur! Het is 2-0! En het is Mitchell Paulussen! Het eindigt hier in 0-0 in stadion de Oude Meerdijk. Brei. En nou! 3-0! Ja, en de vertrouwde formatie zit Tjin Oermij, Ando Faber, Geert Vertuyn en Roelof de Vries. Had de muziek yet? Ik had een muziekje, En de laatste zin? Dat wie je? I ain't worries about it. Dat is natuurlijk speciaal op basis van anders hier winnen. Ik maak je me hier zwargen. Nee, want Makkers staat Hij die nog mag- zwargen. Ik zie het al op, dus ik denk hij zal komen. Maar Makkers die nou nog zwargen. Nee, nou niet meer. Nou ja, nou is dit weekend had me weer Sjen dat ik dus gewoon een visionair ben en gelijk kregen ha. Zwaar nergens voor nodig. Want jongens, Dat heb ik Oh. genot. Ja, toch? genot hoor, genot. Ja, wie dit, want Geert ook komt al, nou ja, dat is van de oorlog. De eerste. Voor de Toen eerste. komt al meer dan 100 hier bij Cambuur. Jongen. Komt deze wedstrijd in die top 3? Ja, dit komt in de top 3. Ja. Absoluut. Overwinning op Ajax trouwens ook in de competitie. Maar Kenan Durmaz-Soglu, is hij dat nog herinneren? Zeker. En Leonard van Utrecht. Maar dat enorme schot over Van der Sar in de lege goal. Ja, dat die ook Fjouwerien. een legendarisch op een Ook Betje. Betje komt Zit wel er in misschien de... ook wel bij. Ja, och Betje. Vitesse maar thuis. Heerenveen. Heerenveen. Maar dit weer top. Fjouwer treien winnen van FC Utrecht naar 3-0 achter. Ja, dat wie Maar dit is de overtreffende trap? Dit is overtreffende trap, jongens. Ze hebben met twee keer gelijkspelers in PSV. Er wordt altijd in verjitten, hè? Maar wist wel dat er een heel bijzonder gelijkspeeltje is van Cambuurtje en PSV. Dat wie mijn allereerste wedstrijd bij, volgens mij. Ja, ik denk dat Stoot die bedoelt. Jongetje 32 wie dat. Nou ja, dat wie de 2-2. 2-0 achter. 2-2. Nee. Nee? Vast Nee. het Dick Buls. Nee. Volgens mij scoorde ooit Jos Peltzer en Ja, Carlo Jos de Leeuw. Pelser, ja, dat klopt echt. Maar er is in 2013, toen bestier PSV 100 jaar. Ah, dat bedoel ik. En toen vregen ze Ja, onder de ja, KNVB, doch u 7-0, lekker makkelijk het zinstander. De KNVB zei, dat is goed, we zien de Cambuur. 0-0. Maar die komt niet eens in de top Nul. 20, toch? Dat is bijzonder wie. Nee, maar ja, jongen, dat is vanwege de... Kijk, dat Nee, mag dat snap in ik wel. perspectief zijn. Ja. Die arrogantie van 2013 wordt alsnog nou even afgestraft. Daarom vind Dus ik die dit zo zit ook leuk. in die top 20. Nee, die zit er net in, maar... Oh. maar Maakt het dit extra mooi. Ik lees de verbinding. Ja. Maar ik vind het wel mooi, Geert, want ik bedoel, dat ziet gewoon hier in de studio. Ja, Dus- kijk, genoten. Dus ja, dat vind ik dan toch. Ik bedoel, als je in zijn stadion zit, Van ja, Dijk dan, bedoelst. dan is het logisch dat je Mikey in, maar dat ziet hier en dat zei wel wat. Ja, nee, maar dat zei ik wel. Ik tel het nou op vanzelf, want ik heb de samenvatting letters jongen en al die goals werd. Maar nee, het wie echt de murkste van Dij, maar dat murkste in de sfeer in het stadion. On het scoreverloop, zo'n keeper die bal dan nog even krijgt voor die poorten van die Gakpo waar ik tikt. De merkste het, hè? En wie ik echt goed, hè, de tweede helft. Ik bedoel, je kent van alles is op PSV, ze weten ik nog hè. Die wie een min, maar eigenlijk vanaf de 40ste minuut je kan weer gewoon eigenlijk min of meer herenmeester. Is dat Dat mag PSV het ook hier wel. net een beetje dat stadion in kuieren? Ik denk van nou, dan komen de weekend Zurich. Even rustig gewoon. We houden een keer op de bank. Luc de Jong is er net, doet er allemaal net zo volle taal. We pakken dit wel. Ja, dat is ook in. Denk Zo ik wel, kennen. Hey jongens, ik had er zin hoor. Want ik wil toch een we beetje... zijn nog moe, hè? Ja, we zijn bemoeid. Maar ja, we moeten toch een beetje revanche nemen natuurlijk. Want Vlien Wieken wie toch een tikkeltje saai. Oh. Hè? Toch een tikkeltje Nee, saai. ja, Volgens ik net, heb Wat doe stop? nou, we hier in Vlien Wieken hebben natuurlijk ook een podcast. En Ja, we hebben hier zo. eigenlijk hier een reuring. En Nee. ik vind het ook altijd leuk dat mensen haar... ik denk dat het voor de harker leuk is als ze haar een beetje erger je kennen onder de mensen hier aan tafel. En wat dat onbelangrijk is, het vaak wel mooi. Roelof. Ik dat Roelof de Vries er aan tafel zit. Toch, Roelof?
Ja, Zit ik er ken net de ook krap op, echt hè? een keer. Ik van ver af zal ik hem aankomen. Ja, dan zegt hem. Deze keer wel. Ja, we hebben... Welke net dan? Nou, vaak. Maar hij is toch een leuke weekend gewoon, Roelof. Hij is toch een leuk weekend gewoon. Ik ga eigenlijk vrij honger het weekend. Nou, ja. Er Nee, zat net wat zo. moeilijk bij. Nee. Ja. Ja, ik heb volleybal naar jongen, maar het Jasper niet op het Zeg WK ik mooi. daar Maar... al voorbij komen in een of ander forum of zoiets op een social Oh, dat is de werkgever, die staat. Snut de Jong weer trouwens wel heel leuk. Goed als het zo is. Die in 100 jaar bestaan van VV Werkgever. En vorm maar al ja trainers. Dat wie wel een mooie oude verhalen. Oer trainers en spelers, vrouwen. Weet ik veel wat er al hier voorbij kwam. Maar dan mochten ze dat presenteren. Wel Ja. apart. Nou, Ah, dat leuk. ze- dat ze Mocht de niks prese- kosten. dat ze de Nee, presentators kost in niks opleiding voor vregen. Ik begrijp er helemaal niks van. Ja. Ja, dat is toch een Hij opleiding om presentator te worden. diploma. Ja, want ze wilden graag een naai boegbeeld. Een naai boegbeeld? Wilden ze een naai boegbeeld? Ze wilden zij vervangen. Maar dat is een opleiding om presentator te worden bij Omroep Friesland. Zeker. Nou, ik dacht een cursusje. Dat is het eigenlijk. Cursusje? Dat is Ja. eigenlijk Nou, dan- wel. dat- Dat is in ieder geval wacht een even, keer ho, ho. Arjen, dat scheelt. Dat zeker, jongens. Jongens, dat zeker. willen wij even een getuige wezen van een markant moment? Dit is de nieuwe anker van Omroep Nee, Friesland. joh, Hoe lang man. wordt het dat? We hebben niet allemaal zo'n uitstraling als Harry in de Boer. Hè? Dat was de Dat, onkundige Derry werken als de Wilfred Gené. Ja, Ja, dat ja, was een ja, beetje ja. awkward was dat. Maar Weer Ja. awkward? ja, Nee? hij is wel 10 keer beter dan die trouwens. Maar. Ja, natuurlijk. Hey jongens, Cambuur wint. Oertjoegend, mij 3-0. Marleun die net mooi, die wie blesseert. Hij hem die nog mist? Op het laatste moment, hè? Ja, Hij zoekt hij in de was basis een gelijk, beginnen. ja. Hij hem die nog mist, jongens, Marleun? Sneur net, nee. Nee. toch? Ik was deze Paulussen wie echt Paulus, fantastisch. wie- Oh, ja, Deze hij wedstrijd- gaat tegelijk aan. deze Hij wedstrijd leunt wie al het- achterover. Wie zie je het dat? geliek van Mitchell Paulussen. Ja, maar En het gelijk van moeten we Daniel van van Kamer, Kamer even Doken neervullen Smit misschien? En Doken Smit de niet er weer kerel op wat ook te in. Ja, waar wie in de uitblinkers? Die nam die de kijk neemde. Ja, net meer. Ik vond zelf namelijk Sai van Wermerskerken. Die is De goed, rust. jongen. Die de is Japaner goed. daar aan de Ja, linkerkant, die Japaner. moest dus nou aan de linkerkant. Dat kwam echt omdat Sambissa daar net spelen woer, toch? Nee. Dat wie een van de redenen. Want Ja. Silla wie blesseerd rekken bij de interlandverplichtingen. Bagura scorst. Nou, dan zie je naar de mogelijkheden. Er wie eigenlijk 2. Dat wie Sambisa op linksback. Of Sai van Wermerskerken naar links en Doken Smit op rechts. Nou ja, Sambisa het onjoen dat hij liever net achterin stiert. Alleen nog dat er net onder man is. Dat hij Dit wie liever toch niet? omvalt. Nou, dat liet het mij Ik echt. vind dit ook wel liever koekjes. Die worden daar gebakken, zeker of niet dan? Het is maar die Sambisa echt Wat is toch dit? net best. Wat vind je toch van Sambissa? Ja, wist had je een speler binnen die het... Nee, hoe zo soest Sambissa opskrouwen? Dit was wel mooi, dus voor de joggers en de Harkers Studium had je van de voor nog hoorn. En ik neemde, wat hier, Peerwikelien, neemde ik Huilenbalk. Ja. En dat is toch eigenlijk nou ik van Sambisa. Nee, hij probeert Ik dat hou- nou, nou, ik als een heb hele goede Van de presentator. Moorn, want Heel veel kusjes gehad. we hebben de Probeert podcast... hij het uit te loeken. We hebben de podcast, eigenlijk is die al manje te mooi, zodat we bij elkaar Ja. komen en het weekend naar bepraten. Van de sportvergadering. Voor de sportvergadering. Ik heb hem een slappe sec neemt. Een slappe sek. Ja, ik wist, je mag je best... Dat mooi net, je hè? mag je- Slappe sek. Nou, dat slappe lul mij net. Rood kaartje nee, dit. Slappe sec. Slappe sek mooi wel? Geel. Ik vind, stel je voor, je binnen Robert Muur en in die kampioensjaren. En dan zie je iets van, ja, ik wil dit net of ik wil dat net. Dat mij, want dan ga je het zien lid. Maar Sambisa, jongens, kom op. Wat had hij in de oren jaren? Die heeft prima wedstrijd spelen, maar ja, gewoon een gemiddelde speler. Weet je, en het is nog opvallend, want hij is hier gewoon binnenkomt als linksback. Hij wie net, origineel net linksback, dat weet ik wel. Maar hij is hier hel als linksback. Nou, dan speelt hij linksback. Als alles eruit valt. Maar dan wil ik het toch even Maar hij opnemen. hij Ik moet wil hem vast. even opnemen voor Sambissa. Want Sambissa die wil het eerst op de rechterkant. Hij vindt hem zelf meer een onvaller. En eerlijk is eerlijk, hij voelt uitstekend in. Ja, maar- Hij heeft volle meer drieging als Van der Water. Ja, dat is weer. Het is prima, alleen nog... Kom op, je bent afstand. Sambisa. Je moet gewoon doen wat de trainer je opdraagt, wat de trainer van je vreegt. Dus als de trainer zei, Dan was linksback, dan mag Dan hij linksback. zit dan hij kan gewoon wel linksback. zeggen, op zijn Frans, ik wil het net, maar ja, je matte. Ja. Vind je dat dat net mat? Hij is toch gewoon in het nou ja, zeven ik denk dat kampen. hij het tekenen en hij het waarschijnlijk echt van tevoren, onder het begin van dit seizoen of onder het begin van vorig seizoen, het er al onjoen van, ik wil, want hij woer in eerste instantie woer de fot. Ja. En uiteindelijk het er toch bij tekenen bij Cambuur. Ik denk wel dat er gewoon mondelinge uitspraken maken binnen, waarvan hij zei het van, ja, ik wil mij echt rechtje op die rechterflank. En natuurlijk bij Neet, maar ja, hij had ik zoiets van, ja, echt Neet is het dit. Want je kan nog scoren van Wermerskerken. En dan kan Doken Smit aan de rechterkant. En beide backs wie echt heel goed. Ja, Ja, laat ik vooropstellen dat ik vind dat Doken Smit in de basis jet. Ik hier al in de holle, ik denk dat wil ik Joert bij de podcast bepraten. Zo, Achter- uitslagen. Achterhellen, want hij kreeg een kans in de basis. Ja, wat Cambuur mist had de Oranje Weekend is Doken Smit.
die oefenwedstrijd vorige week in Almere City. Hij stiert er weer in en hij jaagt en hij praat en hij coacht. En ja, dat is wat Cambuur de volgende week mist had. En Doken Smit had het echt voortreffelijk niet, vind ik al aan de sneur. Maar ook de energie, jongens, die de ploeg... Machine en dat slaat de oor hè, op de tribune. Ja, maar dat middenveld, dat stiert toch echt, jongens. Ik zei het gewoon nog een keer. Ik door te beweren dat Moulin... Ik ben verskaten keren, toch meesken, wildvreemde meesken in het Cambuurstadion. Moulin die net mooi, hè? Ik zei ja, ik heb het zoen. Hij is wel blesseerd rekken, dus ik heb goed nice voor die. Waarschijnlijk dat hij de komende week echt met mij. Nee, maar ik vind echt dat deze ploeg het nou verzinnen heeft om zijn steen te litten. Dat vind ik dus eigenlijk wel. Want wat goed zij nou presteert hebben, dan moet je als trainer wel heel sterk in je squad staan. Word je dit verloren? Maar bij het middenveld gaat dat dus ook gebeuren, want Moulin is geblesseerd. Maar hoe de makers komt natuurlijk ik weer om. Dus nee, die is nog een wedstrijd. Ja, die is nog een wedstrijd. Maar daarna bedoel ik voor wat langere En Bangura. Dat heb ik het daar. Met Jack Scores. Ja, maar het gaat om een langere termijn. Van, je maakt nou dus dan je zoens eens een keer van nou, deze ploeg had nou zo goed dienen, die liet je in de steen. Ja, maar als je weer trainen of verlies van Go Ahead Eagles. Nee, dat weet ik wel. Er niks zo opportunistisch dat betalen voetbal. Dan geeft het zijn Go Ahead Eagles, geeft het erom. Maar volgende week spelen ze waarschijnlijk dan Wessa of Hast Wessa, maar die weken erop, daar geef me om. Daar kun je vaststellen als je zegt van nou, Bangura misschien even. Maar het hing er toch heel bot echt weer af van de uitslag in Go Ahead Eagles. Ja. En goed te spelen wordt in Go Ahead Eagles. Ja. Want nou komt het kunstje. Nou heb je dit. Je leven op een roze wolk. Maar daar moet ze gauw vanaf, want het is wel Go Ahead Eagles. En als die verliest, dan heeft het al weer weinig nut hoor. Nou, dat is ook waar wij doen hier. Van ja, eigenlijk ben dit bonuspunten. Ja, want die tekens van tevoren net in, maar die moet bonus worden toch Eagles te verslaan. Ja. Want dat je verliezen, ja. En dat maakt toch die zwaar daarna. Dan nou wel weer. Ik ben man je net in de podcast, maar als ik mijn zware uitspreken had, dan kom ik hier speciaal omdat het... Echt hier? Dat is shit. Dat past op volledig in Lissabon. Dan zit naar Lissabon, Ja, maar als het Cambuur verliest van Go Ahead Eagles, dan kunnen we daar bellen. ja. Bij deze operaat. Hey, daar is voor zijn eigenlijk misschien wel een basisplak voor Doken Smit. Maar interim haattrainer Pascal Bosgaard hier voor zijn dat er misschien wel een stunt omkomen zou. Ja. Even jaren. De jongens waren super vandaag. En wat ik mooi vind, ik heb de jongens ook een compliment gegeven na afloop. Want we hadden een paar jongens half erbij. Hè. Gisteren hebben we het over gehad. Nou, Robin Moulin valt dan uiteindelijk, zeg maar, na onze interviews gisteren, valt hij in één keer moest hij naar het ziekenhuis. Mitchell Paulussen, ook zijn neus naar het ziekenhuis. En dan moet je misschien in één keer gaan wisselen, toch in één keer. Hè. Misschien hadden we Damien 10 man wel in één keer op moeten stellen. En als je dan merkt dat je dan toch onverzettelijk bent. Vandaag Marco Tol voor de wedstrijd overgeven. Die zei in de warming-up, ja, ik denk het niet. Dus ik zie gewoon gaan en we zien wel waar het schip staat. En als je dan zo doorgaat, ja, dan is dat echt wel, dat vind ik ook een teamprestatie. Want je geeft eigenlijk, op een gegeven moment aan, je kan niet meer. Nou, dan moet er een verse kracht in. Dus dat is wel heel mooi. Ja, dit weer naar ouder van de wedstrijd. Maar hier dus al een stunt hier voor zijn. Vreed. Ja. Hij zei dat hij leeuwde in een stunt. Ja, klopt het. Ja. En Is dat dat een gevoel, hè? Dat er een stunt onkomen zoeken? Nou, Toen er net aan wel. we hebben een journalistenpool. En de verste volgers van Cambuur vullen dan altijd de uitslagen in. 0 treien, 0 fjouwer, 0 4. Ik 0 fjouwer. 0 fjouwer. Ja. Maar goed, we kunnen nou toch nog wat zout in de wonden strooien. Want we bellen even mooi Rick Elfrink van het Eindhovens Dagblad. Dag Rick. Goedemiddag, hallo. Goedemiddag. Ja, het is nu maandag, Rick. Ben je al een beetje bekomen van de schrik? Nou ja, goed, kijk, het zou niet goed zijn als wij als verslaggevers niet slapen van zo'n nederlaag. Natuurlijk zit je wel een beetje in de adrenaline van de wedstrijd altijd, hè. Dat zullen de andere verslaggevers wel herkennen. Maar nou ja, goed, voor PSV is het natuurlijk wel een wedstrijd om niet van te slapen. Want Cambuur heeft eigenlijk op een heel... hoe moet je dat zeggen, op een hele duidelijke manier blootgelegd dat PSV toch wel heel makkelijk te pakken is soms. Ja. En dat hebben ze gedaan door de strijd aan te gaan op een fantastische manier met steun ook van het publiek. Hè. Om erin te gaan, om volle bak druk te zetten en heel gedurfd gevoetbald. Alleen maar complimenten wat dat betreft. En ik denk dat PSV daar met bewondering naar gekeken heeft, althans de staf. Maar tegelijkertijd ook met veel ergernis over de eigen prestatie natuurlijk, want die was echt onder de maat. Ja, nog even over die journalistenpool, want Andor zit hier aan tafel en die had 0-4 ingevuld. Heb jij daar ook aan meegedaan, aan die journalistenpool? Ja, nou, ik heb niks ingevuld. Ik was vooraf wel zo stoer om wat aan te geven. Dat wordt gewoon 1-4. Cambuur mist een paar spelers.
Die Ulrikes die kan voorin nog een beetje rommelen als het moet. En nou ja, goed, Mees Hoedemakers, dat is natuurlijk toch een beetje ook een vormgever. Hè? Dus ja, ik had zoiets, dat wordt 1-4. En ik zei, en Henk de Jong zit niet op de bank, dus dat wordt het toch helemaal niks. Maar nou ja, Pas Bosgaard heeft volgens mij vorig jaar ook al prima gedaan, hè? Een aantal keren. Nou ja, nogmaals, ja, hartstikke top gedaan. En ja, ik moet zeggen, ik was echt verrast door Cambuur. Ik had niet verwacht dat zij in staat waren om PSV het zo ontzettend moeilijk te maken. Ja, waar was je het meest verrast over dan? Nou ja, goed, kijk, je kan dan zeggen, is Cambuur zo goed geweest of is PSV zo slecht geweest? Hè? Ik vind op de eerste plaats moet je altijd Cambuur de complimenten uitdelen. Ik vind dat dat het belangrijkste is. Hè? Als je met hart en ziel ergens voor strijdt, dan blijkt dus toch, hè, en als je een goed plan hebt, dan blijkt nog altijd in het voetbal dat je als kleine club een kans maakt tegen een topclub. Nou, dat is alleen maar winst. We spraken Henk de Jong ook nog heel even in de rust. We hoorden hem in ieder geval wat dingen erover zeggen. Hè. Nou ja, dat was vooraf ook besproken. Hè. Ze moesten PSV laten lopen. Het balletje moest goed rondgaan. Nou, dat heeft Cambuur echt uitstekend gedaan. Maar dat kwam ook omdat PSV heel slecht druk zette. Alleen Xavi Simons die probeerde nog een keer wat druk te zetten. Nou, keek op een gegeven moment naar achteren. Werd het veld ook heel erg lang. En Cambuur kon daar heel makkelijk onderuit voetballen, de vrije man vinden. Nou ja, dan heeft PSV natuurlijk ook gewoon niet goed gedaan. Want PSV heeft gewoon uiteindelijk meer kwaliteit dan Cambuur. Ja, en dat kwam totaal niet tot uiting zaterdag. Ja, is het gemor, of het begint het gemor rond Ruud van Nistelrooy al een beetje op gang te komen nu? Ja, dat is natuurlijk wat vroeg, maar het is wel zo dat, ja, het zijn geen incidenten. Nou was dit wel echt een hele slechte wedstrijd. Maar het is wel zo dat, ja, kijk, Glasgow Rangers was natuurlijk niet best, niet voor de Champions League gekwalificeerd. PSV heeft ook al bij FC Twente verloren. Ja, toch tegen RKC thuis was het ook al heel slecht. En in de laatste minuut werd het toen nog 1-0. En natuurlijk heeft PSV ook wel een paar aardige potten gespeeld. Hè. Volendam helemaal weggespeeld. Nou ja, goed, Johan Cruijffschaal gewonnen. Nou, tegen Feyenoord was al een aardige pot, hè, die 4-3. Maar het is allemaal heel wisselvallig. Ja, pril. Veel tegengoals. Af en toe maken ze er ook wel veel. Hè. Als het eenmaal loopt, dan kan het bij PSV ook wel weer alle remmen losgaan. Maar ja, het is allemaal nog erg frivol. Weinig organisatie. Veel te veel tegengoals. Kortom, dat vraagt eigenlijk ook wel een beetje om een ingreep, zou je zeggen. En ja, misschien dat toch ook Joey Veerman voor zijn plek moet gaan vrezen. Hè? Want, ja, dat was de eerste die door het ijs zakte. Had ik een beetje het idee. Nou ja, het probleem bij Veerman blijft natuurlijk, iedereen ziet dat het een fantastische voetballer is. En aan de bal kan hij natuurlijk ongelooflijke meerwaarde hebben. Dat heeft hij ook al laten zien dit seizoen. Alleen ja, het is niet stabiel. En ja, het verdedigende werk, daar is hij natuurlijk al heel vaak mee geconfronteerd. Nou ja, dat was tegen Cambuur ook onder de maat. En nou goed, het is wel zo dat voor meerdere spelers gold. Hè? Dus hij is daarin ook geen uitzondering. En ik vond tegen Cambuur ook Guus Til heel slecht spelen bijvoorbeeld. Hè. Ja, dat is ook technisch gewoon veel minder dan bijvoorbeeld Veerman natuurlijk. Alleen ja, als dat soort jongens allemaal een mindere dag hebben, ja, dan wordt het natuurlijk op een gegeven moment wel schrijnend. En ja, dan zie je dus, een Gutierrez komt erin bij PSV. Hè. Nou, die heeft geen ritme. Dus die had het ook heel moeilijk in zijn invalbuurt. Alleen is dat wel het type speler, denk ik, wat rust en organisatie kan bezorgen. Nou ja, dat zijn dingen, daar moet PSV natuurlijk goed zelf over nadenken. Van hoe krijgen we die prilheid er een beetje uit? Nou ja, en tegelijkertijd Cambuur kan hier absoluut mee verder. En ja, ik vind dat wel mooi dat ze het op deze manier voor elkaar hebben gekregen. Ik gaf er geen stuiver voor van tevoren. Zal ik heel eerlijk in zijn. Ik had echt Cambuur volslagen kansloos. Ja, jij zei maar mooi aan voetbal is dus dat als je maar ergens in gelooft en met hart en ziel voor gaat en een goed plan hebt, hè, want dat is natuurlijk ook niet onbelangrijk. Dan kun je altijd ook tegen een topclub kun je iets bereiken. En ja, dat is alleen maar mooi. Dat is ook een voorbeeld voor andere ploegen. En voor Cambuur zijn er drie gevonden punten wat dat betreft. Ze hebben de keihard voor gestreden. Ik bedoel, laat dat helder zijn. Maar daar reken je van tevoren niet op. Dan denk je, ja god, die calculeer je al bijna in. Maar het is mooi dat dan voor zo'n club dat uitkomt.
In ieder geval heel veel sterkte de komende dagen. Nou, zo erg nou ook nog weer niet. We reizen gelukkig. donderdag naar Zurich en Europa League, nieuwe competitie. Nou ja, andere ploegen verspelen ook punten. Soms moet je ook een keer een goede klap op je donder krijgen hè, om weer de koppen bij elkaar te kunnen steken. Nou Zo ja, is daar heeft het. Cambuur in Eindhoven wel voor gezorgd. Dus dat is in ieder geval helder. Oké, dankjewel Rick Jo, voor je bijdrage. goed zo. Hoi, hoi. Hoi, Hij is hoi. wel verslagjouwer, hè? Hij is net... Hij is verslagjouwer van hij Eindhoven is net Stadblad. supporter. Nee, dat is, weet ik. Dat is ander. En Do. Want Do is vroeger mijn toeter Ja. bij Nieuw-Noord. Ja, en een ratelaar. Nou, net maar een toeter, maar ik ben Net wel mijn supporter. toeter? Nee, maar hij zei vrienden weekend, nee, ik ben je PSV. Hij is gewoon een PSV-supporter. Dat kunnen we toch Oké. gewoon... Nou goed, zitten we nou wat willen we het er nog goed houden of Kunnen we net? het er later uitknippen, denk je nu? Ja, de Roelof die zei dat maar. Ja, ik ren er net zo met de keep. hoeft er niet maar te mensen keep. die Ja, dat de is te het keep maar rennen dat ze Nee. vroeger op een trommelslijn. Ja, Ja, dat dat heb je vind hij ik ook ook niet net gehoord, zo ik vol. net. Ja, Dan is toch mijn trommel. Dat jou toch niks. Maar goed. Hey jongens. Nee, dat maar- is toch lid van de harde kern van je. Dat ben jij dus van bij die hooligans en Ja, zo. nee, maar gimme... Dat heeft hij wel eens een stadionverbod boven de Ja. Je ogen. hebt bij een capuchon aan het ridden weg, Capuchontie. aan het draven weg. Zeker. Van Nee, andere ook niet. fans. Ook Was Ja. het een draamwet voor de politie? Nee, ik net. Nee? Maar Achterom nee, maar dan, gimme denk erom, we groeien al hier op mijn club weer en als supporter van binnen. En hij zei verleden week, toen werd het in de bijzitje saai van, nou ja, hij heeft PSV-sport. Nou, dat maakt er niet uit. We halen hier een clubgewerf van binnen van vroeger. En toen zei hij, nee, ben ik net. Ja, jongen, Oké. stakker. Maar goed, ik wie juster in Emmen. En waar Ben speelt je het? wel iets praten over Cambuur dan? Nou, zo goed als. Of wil je hem nog wat steeds hoe Cambuur? Nou, weer wel heel goed. Als Dob is de baas, dus als Sto toch was, dan hier weer terug. Ik wil graag terug, want ik wil terug naar Mark Diemers. Oh. Ik ken Cambuur verliezen. En ja, ik heb natuurlijk, want ik ben nog net klaar hoe Cambuur. Want ik heb Mark Diemers vregen wat hij vond van de wedstrijd Cambuur PSV. Even jaren. Ik was thuis met mijn dochter en ik was de wedstrijd op tv aan het kijken. Dus aan de ene kant vond ik het heel leuk voor Cambuur, maar aan de andere kant baalde ik natuurlijk ook wel. Maar ik dacht, ja, Cambuur loopt nu ook bij ons weg, dus we moeten morgen wel winnen. Verrasten ze jou? Ja, nee, natuurlijk. Kijk, mensen hebben het natuurlijk al snel over PSV die een niveau niet hadden. En dat is natuurlijk ook geheel terecht, want PSV die was gisteren niet een goede doen. Maar ja, als je ziet wat Cambuur heeft gebracht met het stadion erachter, ja, dat is natuurlijk wel een heel groot compliment voor die gasten. Jij zat tv te kijken, rustig met je geel-blauwe shirt aan? Nee, zeker niet, want ik heb nu een rood-wit shirt aan. Dus nee, voor mij is het zaak om hierin te blijven en om hier bepalend te zijn. Je dochter had een ook niet? Nee, ook niet. Een heel klein rood-wit shirtje met nummer 10 had staan. Nee, dus nee, wat ik zeg, tuurlijk, ik ben uiteindelijk Cambuurman, hè, maar ik hoop uiteindelijk dat Emmen erin blijft. En als Cambuur er dan ook in blijft, dan is dat heel mooi meegenomen. Dus tuurlijk hoop ik daar wel op, maar uiteindelijk is het belangrijkste dat ik hier met de club erin blijf. Want ik ben hier wel naartoe gekomen met een missie. En niet om hier lekker te gaan ballen en wel te kijken waar het schip strandt. Ja, het was een dubbel gevoel, hè? Hij vond het aan de ene kant wel mooi, hij wint natuurlijk van Cambuur. Aan de andere kant had hij echt iets van, ja, het is wel een concurrent. Ja. Nou, dus een politiek zeer correct antwoord. Dat had ik al moeten maken om Tatiana dat hij supporter is. Ja, ik al. Wat is dat nou toch? Nee, maar van, ja, en eigenlijk is hij misschien wel te goed, hè, van Emmen. Mark Diemers. Als hij zijn niveau helpt, wol. Ja, toch? Dat zag. Ja. Ja, vind ik eigenlijk wel. Hij kan een klein stapje hoger misschien. Ja, fijn dat wie misschien te heet, jongens, maar hij maar kan... bij dat Emmen, wat ik ken dat ik net goed inschat, maar die had een heger spelersbudget als menig eredivisieclub. Ja, vergelijkbaar met Ja, jij daar misschien zit een- zelfs wat heger. Ja. Ja, daar zit een... Die hebben gewoon Peruvianen, Dat werd is ook ze gezegd, er net zit een EU-salaris internationaal van 400 ton leger betaling. of voetballers. Ja. En dan opeens, is het niks of zo? Is Mark Diemers dan opeens daar de man? Nou, ze staan 18e en ze staan ook zontje. Het Diemers-effect. Ik ken de Diemers qua effect. punten ken ik daar niks op Maar ordenen. we hebben, als we de orenploegen, Volendam, ja, die schaal ik minder heen als Big Leagues Emmen en Excelsior. Excelsior schaal ik minder heen. Excelsior net onderschat. Nee, ik denk het wel. Ik denk het wel. Nou, Want die hebben natuurlijk een pikstart hoor. Jawel, maar Alla hij Jan zak je Ikema. dan voor. Maar Hession, hoe ze je verleren zien, gewoon een punt Ja, pakken. Utrecht is ik net denderend. Nee. Fraser Nog is net. nog ziek in de nou zit van de streken Nou. en hier keer weer in. En Ja, Streekie Brouwers scoorde wel, op de hè, kant. trouwens. Ja, Ja, Streekie mooi. die scoort altijd. Fijn verstreken. Maar Emmen moet hem wel handhaven. Niet. Ja, toch? Want ik hier juster hier echt zin hoor. Want je Ja. komt, parkeert naar de auto en dan is naar het stadion. En dan is dit daar zo'n frietkraam. Hè, en dan roekst het al een beetje. En dan jest ik de muziek van. Ja, van Skik, hè, van Daniel Lohuus, opfietsen. Want dat is een soort van, wat het woonskip is van Cambuur. Dat is opfietsen van Emmen. Oh, die is nou voorbij aan een oor Ik noemen. hoop dat we het clublied kleren haast. Het club, hij Hij stinkt. hij heeft net kleersteerd, maar het is het meest ondergewaardeerde clublied van de Nederlandse eredivisie. Rood, wit aan de bal. Dat is
Emmen, rood. Ja, dat is een mooi clublied. ja. Nou, en dus hij er echt zin in. En ze hebben dan ook nog van die plastic, dat zien we vroeger ook, een beetje de jaren 90 beleving. Dat ben van die plastieken dingen, dan blazen dan lucht in. Ja, en die steken en te dan zit wapperen. daar wat te Oh, ja. wapperen. Is dat mooi? Nee, het zit nergens meer. Geen enkel stadion, Nou. behalve in Emmen. En hij wie nog lekker. Dus hij wie heel. Het is Ja, wat dat is heel zuterig. fijn. Uiteindelijk past het wel bij die jong. Ja, Ja. maar goed. En dan, en alle journalisten die krijgen een mars en een muffin. Een mars. Ja, een mars, dat is de traditie bij Emmen. Oh, bij Ja, ik weet te let, want Henk-Jan Dijks wie mij kreeg voor, dus alles weer op. Daar is alles wel op, ja. De fotograaf van Henk-Jan Stomer. Dijks. Maar goed, naar Ouden wie ik toch wel een beetje teleursteld. Mijn 0-0. Ja, nou, ja, dat wie we. Nou, Ja, ik? Nou. maar de uitslag vind ik dan wel. Ja, dat valt nog wel wat mooi, maar. Maar dat is toch een beetje de persoonlijke wutvierde van Kees van Wonderen. Hè? Want dat predikt toch altijd realisme en met verwachtingen, maar dan onder een ta. Dit leidje. Voor iemand al de lach van weer mooi. Ik ben op lachen ja. toch? Ja, dat is... Ja, jou is dat Wat het. doe je de vraag dan? Hij stelt ze deze vraag, jong. Nee, Zeker al. Ja, tuurlijk wel. Wat Dat moet ik voetstelt. reageren op deze stelling. Bisto de persoonlijke wetverlener voor Kees van Wonder? Ik wil die rol wel op me nemen. Ik ben wel fan. Ja, maar dan Van zei Kees je van altijd van Wonderen. jongens, het verwachtingspatroon is te heeg. Nou ja, nee, ja, dat klopt. Ik vind Dus 0-0, want Kees van Wonderen. Nou, laten we ons eerst even hier naar Kees van leuk. Wonderen. Oh, Ja, ja, toch? ja. Leuk, omdat het kan. Geniet ervan, Rolof. Geniet ervan. Oh ja, fijn. Dit is die held. Wat we veel terugkrijgen is dat de mensen een elftal zien wat voor elkaar vechten. Waar heel veel energie in zit. Die elkaar zeker niet laten zakken. En op het moment dat je dan op bezoek gaat naar Emmen. En je ziet dat voor je ogen ook weer gebeuren. En je ziet ook allerlei dingen waar we mee bezig zijn. Waar we op trainen ook vertaald zien worden op het veld. We hebben een hele grote fase in balbezit. Tot zeg maar, wat is het, 25 meter of 20 meter voor de goal. Is prima in orde. Alleen we komen te weinig tot in de eindfase tot kansen en goals. En je wil hier graag winnen. Je wil meer kansen afdwingen, dat snap ik. Maar ik kan prima leven met in de fase waarin wij zitten met zo'n wedstrijd. Ja, Ja, Keesje wat een Wonderboy. spreker is hij dan. Prachtig, hè? Keesje Ja, Wonderboy, je speelt het 0-0, maar hij is blierd. Kist ook dat leven kent met er 0-0? net. Nee. Kist ook leven met 0-0, Rolof? Nou ja, twee dingen. Ik vind dat het wel kan, dat hij tevreden is maar 0-0 bij Emmen. Dat snap ik wel. Hij zei wel dat er energie in zat. Ja, dat heb ik net, jongen. Ik word wel heel vlak, hè. Daar ben je een slief van. Ik hier Ik moeite. ben- Nee, hij Oh, zo is het ik ben slief van. Ja, echt Ja, maar dat is ook Maar de ik leeftijd. zie het Dat ook. is de leeftijd. Lekker copieuze maaltijd, Ah, ja, Jeroen. Ja, dan kun je Wijntje even... erbij. Nee, nog niet. Nog in bed Nee, geplast? Jongens, Dit staat dan een keer. ik weet niet of ik niet medewerking aan deze podcast dat continueer. Dat komt nog wel sfeer Nee, onder maar de goed, schoot. over de presentator toch wel. Nee, maar ik voelde dat energie, dat zeg ik net. Hè. Dat er mocht echt wel wat meer Het was energie echt saai, Arie. En dan moest het verslaan. Ja, Dat- vreselijk. dat Het merk is je echt, gewoon niet zelf. en beide ploegen die missen gewoon de echte kwaliteit. En als we dat dan een beetje analyseren met de Heerenveen. Bij Heerenveen achterin is shit. Achterin is shit. Ja, prima. is prima. Dat is echt uitstekend. En dan valt er in voort, Joost van Aken, de man van glas. Dat wisten we, ja, vroeg of laat. Het zit er een keer rond te komen. Ja. En laten we hopen dat de hamstringblessure een beetje afvalt. Van Otlen, die het net heel raar. Maar het wie ik net een valt misschien openbaring. het taai, hè, bij Van Aken. Ja, het valt na elke dag valt het wel daar. Maar achterin daar zit het. Ja. Maar op het middenveld, het mist gewoon de creativiteit. Iets geniaals. En ik weet wel, we zijn misschien wel een beetje bedoorn mooi. De Auroniëren met een Joey Veerman. Die we 10 minuten lien oorkrijgen hebben. Maar die bij Heerenveen heel vaak heel goed weer. Ja, dan kun je eigenlijk die spelers, of het middenveld van Emmen, kun je ook net stikken spelen. En voorin is er natuurlijk wel kwaliteit. Maar ja, Sidney van Hooijdonk kwam amper in de stik voor. En Sar eigenlijk ook net. Nee, ik weet het als het ook vanuit de tribune journalist hoe Van Hooijdonk weer van het veld te doen. En ik bedoel maar weer dat hij weer vlokkend en tierend. Nou, je kent het hier weer hoe het gaat. En je mag best wel leuk wezen dat je wisselen wil. Maar het mag voor mij wel een treetje minder. Hè. Dat is wel heel erg dat je denkt, het verongelijkt. Dus daar komt dat toe. Dan denk ik, nou, doe even rustig. Maar is hij verongelijkt doordat hij wisselen wordt? Ja, Of ja, verongelijkt dat weet je doordat hij dus je net. Ja, nou ja. gewoon baalt van hemzelf? Dat weet je dus net. In dit geval, daar was net interviewd in, dus dan weet je dat net. Maar, Nee. en ik vond wel het middenveld, ik vond Tom Haaien, zit ik wat in de mindere fase. Want ik vind Tom Haaien, wie vriend hier echt in van de betere spelers. En ik Maar vind hem vind dit net zo de wel wat rondte, minder. het net een geniale opening. En Ja, dat had Olsen, hij wel, maar... Simon Olsen is een hele goede voetballer. Hij amper balverlies. Hè. Die speelt het altijd wel naar de goede kleur. Maar het is echt net
iets speciaals, zeg maar. Ik twijfel Wat Paulussen wel het. het. Nee, dat is een grap. Maar goed, Wat Maleu in principe wel had. Maleu. Maleu, tuurlijk, ja, ja, Zo'n precies. type Een type Maleu. Goed broek in op dit staat. Nou, ik ik denk vind meer- Olsen, ik vond Olsen, ik dacht net zo. ik vond Olsen juist wel goed. Maar Maar ik het is is, die voetballen kind. ik herhaal mezelf, je mist iets geniaals op het middenveld. Ja. Iemand die je vrij voor de keeper zetten kan. Maar nog even over Van Ottelen, want Van Ottelen zit natuurlijk al vrij lang bij Heerenveen. Zit er misschien wel dicht in oren? Of ja, laat ik die vraag stellen. Zit hij er dicht in oren? Ja, nou ja, had hij nou wel zijn litten. Ze had wel heel lang net voetballen. Had hij in het begin, toen hij bij Heerenveen kwam, eens een keer op... misschien 2-3 keer of zo, denk ik, als controlerende middenvelder spelen. En dan ik weer invallen. Dat die wel aardig vond hem wel een bieteke. Dat hij er echt een speler vastpakken kon. Dat hij hem uit de wedstrijd spelen. En ik vond dat hij juist prima die. Ik zou het wel lekkerder vinden als een van die treien wat meer voetballende kwaliteiten had. Maar daar hier ik op hopen bij Van Ottelen. Nou, ik zit een beetje te hopen op Timo Saal. Want die is onder bal, een beetje dat Quinten Timber-achtige voetballetje. Die is onder bal heel sterk. Zo, Die Quinten Timber? Ja, net Jurien Timber. Die is denk ik echt... De Feyenoord Timber. De Feyenoord Timber, inderdaad. Ja. We kennen hem. Timo Saal vind ik echt... maar die komt er al nou totaal net onder te pas bij Kees van Wonderen. Maar goed, na een weekendje in PSV, dan kies je wel loeren op een counter. Hè? Denk ik. Ja. Misschien is dat toch iets makkelijker als dan wanneer je het spulmootje maakt dat je een op papier minder Het is wel sterke een beetje ploeg. pech dat Cambuur zoiets helle had. Hè? Dat PSV liet het natuurlijk net vaak keer gebeuren. Maar dat is voor het tweede keer in de Friesland krijgen ze weer... Die hebben nog de Europa League wedstrijd tussen, toch? Ze hadden Ik even net in echt Zurich, lekker. hè? Even in Zurich, ja. Maar nog even waarom op die uitspraak van Kees van Wonderen. Want ik vind het wel... Ja, ik wil wel wat meer ambitie zien. Want ik vind hem te tevreden met 0-0 bij Emmen. Ik wil... Ja, je bent een sportclub Heerenveen. En tuurlijk, Roelof had gelijk. Die spelersbegruttingen van beide ploegen, die ontreden ook gewoon net zo volle. Want je zegt naar het spelersmateriaal en dat je de spelers van Heerenveen afzet, het zien die van Emmen, vind ik dat Heerenveen een betere selectie had. Ja, vind ik. En ik vind dat hij te bot tevreden is met dit resultaat. Je mij wel iets kritischer en zeggen, ja, ik ben wel teleurgesteld, want ja, we hebben maar een punt in Emmen. Ja, maar hij shot dus dingen waarom werd ze op train houden. Die shot hij waarom in de wedstrijd. Dat snap ik. En En hij dat- zei, Safir bin wij dus nog net om heel makkelijk gewoon te winnen bij Emmen. En laten we ooit de resultaten van de oude seizoen. Ze hebben altijd verlend daar, hè? Ja. Had nog nooit wonnen, hè? Nee, In de oude middag, ja. nog in de beker. Toen Ja, ergens Eredivisie toen ze niveau. promoveerd, Ja, toen ze toen- promoveerd ja. binnen. Een jongetje. ja, met Dijk. Ja, nee. Ja. Nee, dat hij ze daar wel verlend, hij ze hier Ja, op hier in het zetten Abelens. ze. Ja, die promotiewedstrijd. Ja, die promotie. maar geen Dan wonnen ze maar 12. Iets oors, jongens, want we hebben weer een scheidsrechter. We hebben weer een Friese scheidsrechter. Ja, We we. gaan meer Friese hebben weer scheidsrechters en een assistent-scheidsrechters dan betellen voetbalspelers. Nee, Want- we hebben alweer een skierzochter. Jongens, kom op. Die assistenten hebben we nog. Hè? Dus, Precies. Ja, nee. Die wil ik net meer. Wouter Wiersma, Wouter- hij komt van zijn Rusterveen, Oudoene Vreed, die hij op het veld bij een prachtig affiche. Telstar, Jong Utrecht, eindigen in. Roelof, daar is het sjoen. In Utrecht. Wat waar? Twatwa. Twatwa, Hij is het net ja. sjoen. Jawel, penalty in de kaart. Ik had helemaal sjoen. Ik had weer wel taret. Ja, precies. Dat was net sjoen. Dat was die penalty net sjoen. Ik had het net sjoen. Nee, maar de Maar beste goed, presentator van de podcast. ja, ik Dat heb wist geen... dat De wist dat we scheidsrechter hem in te de gast hebben en Ja. dan just net naar het schakelkanaal op Excuus. Precision. Ja, nee, ik ga nog geen cursus krijgen. Dus misschien krijg ik nog een cursus. En dan Nou, kan ik er een dat is beetje wel bij goed, inderdaad. schaven. Dat is wel Maar in mooi, elk geval, Wouter Wiersma hing het nou aan de telefoon. Dag Wouter. Ja, goeiemiddag. Goedemiddag, jongen. Dan hebben we Wouter. Nou, gelijk een strafscoop voor Telstar en een rode kaart voor Utrecht. Ja, ik dacht, doe ik eens maar één keer, dan kon ze me een goede indruk achtergelaten. Ik denk, ik moet erbij wezen. Ja, Ja, natuurlijk. Want heeft de wedstrijd intussen al een beetje evalueerd? ja, deels wel. Ik ben wel gewend om de hele wedstrijd weer om te zien. Nou, daar heb ik de tijd nog net van gehoord. Maar zo deze momenten, die zeg ik wel gauw weer om. Van mezelf en evalueer ik met mijn coach. Dus dat... Waar is ja. die coach? Gino Di Onorio. Dat Oké, zei je nou, misschien niks. nee, maar- het zei me niks. Nee. Komt echt een Rusterveen? nee. Maar Wouter, we moeten het toch even over die penalty hebben. Want, Ja. want collega Andor Faber die kwam hier van de morgen op redactie. En die zei, nou Wouter, beste jongen, goed fluit. Ik zal er net de volle verzezen. En die penalty, nou nee hoor. Dat wie hem net. Nou, de commentator van ESPN die zei wel een hele gemakkelijke... Gemakkelijk penalty. gegeven. Gemakkelijk gegeven. Maar daarna zei ik van het contact weer er wel. Zo, dat is ik wat ik jongen ha. De speler dribbelt hij richting de section. Hij gaat de section in. En die verdediger van Telstar, die doet het op zich goed. Die bloedt steen op zijn post. Maar op het allerlaatste moment stapt hij in. Hij stapt in richting de onvaller van Jong Utrecht. Ja, en daar toch is de contact. Ja, en
Dan is gaat er de geen spelen twijfel. lezen en dan van mij absoluut net. Nee, ik sta er mooi achter. Ik hiet wat terug. Koest op de Dit is beelden komen dat zien, ja, dat wie één camera heel 4 waar. Ja, Maar bij het is de Leicester, kampioenvisie hè? zit vaak één camera, dus wij konden ik Ja. helemaal de hele beoordelen. Maar hoe just dan die wedstrijd waarom, Wouter? Want die wedstrijd wordt dus net uitgestuurd. Nee, maar om die wedstrijd wordt natuurlijk wel heel opgenomen om een samenvatting van te maken. En wie kreeg dan de toegang tot de hele opname. We hebben een bepaald programma binnen onze beteld voetbalorganisatie. En dan kunnen we de hele wedstrijd zien. Oké, maar even En los, van die vooruitspoelen. En we eerste, hebben even los van die eerste tamelijk ateremma antwoord, Ja. Wouter. Wel voor de complimenten overigens. Ja, keurig. Hoe just waarom op die debuut? Nou, ik zou er mijn heel goed gevoel bij waarom. Het belangrijkste in zo'n wedstrijd is natuurlijk om aan de ene kant zien te laten wat ik ken, dat ik het niveau onken. Dit is voor mij natuurlijk weer de eerste wedstrijd op een hoger niveau. Maar voornamelijk het belangrijkste is gewoon die wedstrijd onder controle te krijgen en onder controle te houden. Nou, dat is eigenlijk lukt de hele wedstrijd terug. Toch inderdaad gewoon goed te fluiten, maar ik gewoon goed contact te hebben met die spelers op het veld. Nou, dat lukte en ja, dan gewoon logisch te fluiten voor wat het voetbal verwacht. Wie is ik zenuwachtig eigenlijk? Nou, zo'n spanning. Wel meer als oors. Ik moet eerlijk zeggen dat ik toen ik 8 jaar begon in de 5e klasse en in de 4e klas, hik dat ik wel een bepaalde spanning. En dat had ik denk ik wel nodig om goed te presteren. In de 4e En tuurlijk, klas ik heeft weet misschien ik wel- ik ander wel eens fluiten. Ja, dat zo ken ik. Weet net Oh, wel. 4e klas. klas. Dat is 4e klas. Oké. Maar nou is het zo, daar hebben we 2 Frieske skiërsdochters in het betellen voetbal. Ja. Klopt. Die oren is Jesse Roosendaal. En die komt van de Ja. Westerheen. Maar nou, Ja. die is nou verhuizen. Ik nijsterhuis te vinden. Kom toch uit de Ja. wonen? Ik kon net helemaal Nee. jaren. Nee, maar klopt het dat Jim te jaren in dezelfde stritten van je? Ja, klopt. Die waren in dezelfde stritten. Ja. Hoe is dat nou toch mogelijk? Ja, hoe is het mogelijk, hè? Ja. Ja, en hij en ik vaak contact met elkaar? Ja, een heel soort. Alle weken. We trainen beide in Grains, bij de skizuchtersvereniging. En we rieden daar vaak heen te jaren. En dan hebben we een soort tijd om dingen terug te praten. Maar we zien je vaak beide in het talententraject betaald voetbal. Daarvoor zien we beide in het talententraject amateurvoetbal. Dus eigenlijk hebben we hetzelfde programma Troron. En hier zie je steeds een stap verder. Dus dat is natuurlijk wel hartstikke mooi. Ja, nou hebben wij bij de eerste wedstrijd van Jesse, het Cinema van Jesse, als het in die plassen krijgt en nog een stap waarom en ik wil assistent, dan nodigen we die nooit weer uit voor de podcast. Dan zeggen we het Sindijk even. Die assistenten hebben we nou. Dus fluitje bleef, hè? Ja, zeker. Nou, ik in een interview in een krant is een vraag gekregen, maar het is een hele hoorde taak van sport. Dus ik weet niet dat het wel bij me past. Ik had die ambitie in ieder geval net. Goed zo. Goed zo. Nee. Maar Wouter, als we nog even naar Jesse sjuggen, die is inderdaad die wie wat jere. Maar ja, Ja. Die hing het nou nog altijd wel om in dat KKD-moeras. Die breekt net terug. Die breekt net terug. Jong AZ en VVV, weer zo van die wedstrijden dat je denkt, ja, wat je stoot van om die stap wat te maken. Dat is dan Ja. wel afskruinen, ik wel. Nee, ja. Oh. Nou, zij het gaat het nee, want wie lees ik op die VVV in de koel, dus op zich hier maakt het echt wel stappen. Maar natuurlijk in de eerste jaren best wel wat meer veroordeeld door de wedstrijd van uit de onderkant van de KKD, wat meer de jongploegen. En dan is het nog meer om cent te letten dat ik daar zonder moeite fluitje ken en dan richting de gruttere clubs. Maar ja, dat binnen er op heden nogal wat. Maar dat wordt wel lang, hè? Je Ja, wordt maar wel zit er echt ja, nog het een is hier? weer Zit er een, nog een hier, Jesse? Nog een hier toch? Of een hier? Dat is net zo lang nog. Nee, Nou, Jesse blijft al wel langer. weer in de Wel keukenkampioen hier, ja? Dat is al wat twee niet dat we dat dit film aan ja. Dus het is inderdaad, dit is ik weer een traject van een hier als fjouwer. En in die fjouwer hier, maar we eigenlijk nou bewijzen en Sjen laten dat we klaar binnen voor de stap naar de eredivisie. Aha. Dat is eigenlijk het doel van de Ja, groep. ja. waar we nou in Nou, zitten. dat we toch hoe de eredivisie hebben. Het moment natuurlijk van het oude weekend. Ja. In de eredivisie. Wie die oorkeurde goal van Feyenoord van Jiménez. Wat hier stoot je? Ik ga het zien. Ik weet hem er al gewoon hoe de regel. Nee, daar hebben we het nog net Inderdaad, over. de regel is inderdaad dat doe mij zoals onvallen de keeper net verhinderen om de bal in het spel te brengen. En dat mij zelfs ik net om een beweging naar de bal te meiden. Dat mij ik net om die voet uit te steken of om de bal te trappen of de keeper de bal losliet. om Dat de die bal te Jiménez nemen. al je net Nou, trouwens. Nee, dat ben ik mij mee eens. Hier maakt het een hele lichte beweging. Maar mij zien beelden eigenlijk. Hè. Hier draait zijn kont erin. En daar skeert Sillissen de bal zien aan. Maar ja, aan de andere kant kerst ik zeggen dat Sillissen wel zijn tiert hier om de bal uit te schoppen. En wil het contact haast zocht met de spits. Ik jij Dus- het al. Ik Bij die wie het gewoon goed keurt.
Zo'n vermoeden had ik wel, ja. Maar die het Feyenoord gewoon 3 punten meer. Ja. Of 2 punten meer. Ja. Dat is juist. Maar als je deze regel biedt inderdaad wel wat ruimte voor interpretatie. Die scheidsrechter dat Sjoen had. Dat de spits op het allerlaatste moment een beweging maakt. En dan daar toch afkeurt. Wat stel natuurlijk nou, de regels wel stel kennen. nou, Maar het is Wouter, inderdaad wel heel jocht. Ja. Stel nou dat dit oer komt hij en dan komt Arjen de Boer, ja, dat is een slecht voorbeeld, met een camera en een microfoon bij die en zeggen nou Wouter, lees me even uit. Wat doe je dan? Nou, ik ga wel de vaker om gewoon voor de camera te staan. Ik bedoel, ja, ik vind dat je dat er wel hard kent. Het zou altijd mooi zijn als er beelden binnen, dat je die even beschenken kent. En dan vind ik dat je het gewoon uit de wedstrijd met elkaar daar hoe Nou, die winnen er wel juster, hè? Ja, nee, zeker. Maar als je je bent eigenlijk in Nederland het enige land waar de scheidsrechters voor de camera komen. Ja. Verder is dat nergens aan. Maar ja, wie willen daar wel vrij in letten? We kregen natuurlijk wel tips en adviezen en mediatraining, hoe we dat het beste dwang kennen. Maar we worden net verplicht. Nee. Dat net. Nou, Nee. dit is die eerste media optreden. Ik Dus vind dat- op ja, nota het is een- uitstekend. Ja, Het is een week vol de degraderen. inderdaad in de kranten, op het veld en bij hem. Dus Het gaat nou echt maar- hut. net Maar mooi. Wouter, lid wel eerlijk wijzen, die kranten, dat is leuk. Maar ik heb begrepen dat al een verste haken bist van uw podcast. Dus dat is dit toch het hichtepunt? Dit is haast het hichtepunt van deze week. Ja, Heger dat klopt. Kinhaast, Ja, dat jongens. topschietje achter die Waterwies. Dit is Champions League. Trouwens, dat is ja goed, jongens. ja, ik echt heb weer. nooit meer een kweerwut hoe Wouter. Wouter komt er wel. Nooit meer. Wouter komt er wel. Ja, komt er wel, Wouter. Jeder als Jesse. Dit had Jesse nooit in u zijn. Nee. Maar Jesse zou toen niet dwan, hè, in het field. Daardoor is natuurlijk al in Bij de misgegaan. TOS. Hij is toen beloofd, dat is het verhaal waarschijnlijk wel, Wouter, maar dat hij dat... Nee, dat hij ken ik toen- net. Nee, Nee? ik ben beneden. Oh, luister dus net altijd in de podcast. Maar Toen nog net, terwijl jullie nog net. hij is beloofd dat hij bij zijn debuut in Eindhoven, dat hij wat zou hij het dwan als Ja, hij in bij de wenkbrauw TOS. zitten. Ja. Bij de TOS. En dan zou die iets dwan. Ja, ik weet niet meer. Als je seconden. moet- Toen wie volgens mij ook het probleem dat die wedstrijd dus net live in beeld wie. Dus dan was er een schakelkanaal. Ja, en dan wordt natuurlijk net de TOS voor skeken. Ja, Nee, volgens mij net. Beelden van had net die in, dat ik zou zeggen. Nou ja, goed. Die debuut wie dus Telstar Ja, in Jong Ja. FC Utrecht. Ja. Nee, Wieke, is dat nog bekend? Van welke wedstrijd dat het was? Nee, hè? Morgen pas. Nee, voor jou nog hem zijzoeren. Oh, joh. Dan Van de Jon op komen de zijzoeren. neonstellingen. Ja, Nou, dat wordt een cracker, toch? Dan. ik ben beneden. Ja, ik zal Ja, dat zien vind wat dat PSV. programma stiert. Ja, ja dan is ook die Stein wel bij Jereveen PSV. Als vierde official. Vierde, dat kan dat wel. wel Dat kan wel. Ja. Nou, we zullen nog een soort van die jaren, denk ik. Wouter, hartstikke bedankt, jongen. Ja. Dat is in de podcast weer eens. Geweldig. Jim, ik bedankt. Oké, succes. Hartstikke leuk. Ja, Oké, Wouter. dankjewel. Oké, Jim. Wouter. Hoi, jongen. Hoi. Hoi. Nou, die komt er wel, jongens. Ja, dat Mooi komt mansje. helemaal goed. Mooi Komt helemaal mansje. goed, maar Ja, Wouter. dat weet ik wel. Dat weet ik wel. Weet ik wel. Hey, Andor, good is toch mij nice. eigenlijk? Oh, good nice. Want Do heeft weer mij Sven Kramer praat. Ja, Ik denk hij zal erop komen. Ik Ja, dacht- toch? Ja, van de weekend dacht ik al, hij gaat erover beginnen. want die moet toch net meer mij us of mij dij praten. Nee, dat wie in begin maart bij het Oorskier, toen Hesto in de ongeveer de 38 podcast en hij elke keer vregen Vos en Kramer bij mij praten. Waarom moet die ik al net mij us praten? Ja, het wie een opeenstapeling van dingen. Ja, Roelof wie direct bij Roelof Belutsen, wie direct denk bij ik. Belutsen. Ja, die hier uiteraard. al Uiteraard. Ik stel er wat vervelende vraagjes. Ja, Ja, en, hoe is het mogelijk? en een collega Wieberen van u, die had in de podcast, Olympische podcast, iets over hem zijn dat hij erop horen moest. Nou, wie die ik naartoe te spreken. Dus Maar wie brengt hier wel gelijk? Misschien. dat wie de mening van Wieberen. Ja. Voel net dat ik gelijk hier, maar je mag het wel sissen kennen. Zo. Je mag het zitten kennen. Ja. Maar hij woert dus net mij, omdat Wieberen dat zijn hier, en omdat Onderhoren, Roelof, ja. en omdat Roelof Ja. een paar kritische vragen Ja. stelt hier, woe Sven Kramer net met die praten. Nee, Ah ja, ja, maar weet het net helemaal zeker dat dit Nou, de net echte nuanceren, hele analyse ik vind nu is wel- waarom ik hij vind net wel maar wel praat. Want hij had dus wel even... Oh, oké, punt. Net nuanceren. Net nuanceren, daar ben je Want weer het net goede voor. nice Ja. is namelijk dat dat hij hij nou wel weer mij eens praten wil. Hoe is dat zo komt? zal ik je hem de situatie Ja, schetsen? schets de situatie. Schets de situatie. Ik sta in Wolvergeer in een niet nader te noemen hotel waar Jumbo-Visma hem presenteren voor het komende retreatseizoen. Nou, alle jaar praatjes en je weet wel hoe het gaat bij die bijeenkomsten. Dat wordt het veel te lang. En er zit maar te wachten tot als de interviewcast. Nou, dat wie nou extra. Er wie een mixed zone organiseert. Dus die zo'n mooi groot sponsorboert. En dan kunnen we interviews doen en we kunnen meestal onvregen. En op een gegeven moment kwam Sven Kramer die rond te binnen. Want die hier een interview afspraak met de camerajongen van het AD. Nou, ik stier ernaast. En ja, ik denk even vregen, hoor, want we hebben nog net jet hoe zijn nieuwe functie. Hij is directeur business development. Keurig. Dus dan ben je toch benijd wat je dan doggen. Dus hij hier dat interview. Ik zei Sven, ik zei was eigenlijk alweer, maar u is praten. Ik denk ja. Hè? Maar u is maar die.
Ja, maar u als omroep. Want Oh, hij ja. had toen, ik zei, ja, ik wil het net nuanceren, maar het lijkt net persoonlijk om mij, maar het wie gewoon de omroep Ik als snap geheel. het ik net, want er is geen die het speelt met die krijt. Daarom. Nee, dat is Nou, de... Sambisa misschien nog wel. Ja, dat is Die zullen net dat leuk is een soort van laborator. Maar toen zei Sven van... Mooi, dat was goed trouwens. Knap. Gewoon negeren. precies. Ja. Toen zei Sven van... nou, Ander jongen, ja, dat is een moeilijke vraag. Nee, ken wel. Oh, in één keer. In keer. dezelfde zin Ja, eigenlijk. in dezelfde Moeilijke zin. vraag, maar ja, ken wel. Ja, ken wel. Dus toen heb ik hem interviewd door zijn directeur Business Development. Groots van Kraai. Groots. Groots. Doe nou rustig, net te kritisch. Nee, net te kritisch. Oh, zo wil je aanstaan. Hey jongens, dit weekend. Waar zit jou in dit weekend? Paspoort? Snijn ga ik naar de Dutch Open short track op het Jereveen. Sneuren ik erin, denk ik. En Sanne Vermeer op mij aan het WK. Judo, Oké, Gruttersport. WK judo. Gruttersport, Ja. ja. En daar zit weer plaatjes draaien, nu in Friesland. Ja, lekker man. In Ja. Snijn, dan ga ik naar Go Ahead Eagles Cambuur. Oh, kijk aan. Oh, Wat ja, vullen we zeker. in? Wat Van vullen Go we in? Eagles Cambuur? Ja, ik mag nou een winstpartij van Cambuur invullen. 0-2. 0-2. Ja, dat is dan Go Ahead Eagles Cambuur 0-2. Hè, zo. Ja, ik snap het. Ja. 0-2. Twee kleed Ja, 2 ja, minuten, maar je weet het nooit. 0-2. Ik herhaal het alleen nog maar. En wat is het dan? Dit weekend? Benfica Rio Ave. Oh, dat is ook mooi, hè? Dat is mooi. Hey jongens, we zijn er terug in. Een heel soort willen. Dat is toch ook wel. Ja, ik zie al naar Jereveen PSV. TV, live op radio. Ja. Zeker, kwartier voor 4. En na weekend, dan ben we er weer. Dan bestoot het dus net. Maar waar zit je dan aan tafel? Ja, De toekomstig keeper van Oranje. De man die naar Qatar gaat. De man die naar Qatar gaat. Andries Noppert. De Soes Dennis is, hè? Nee. Oh. De ben ik gewoon die altijd Danny Noppert zegt. Ja. Ik snap dat net. Doek? Ja, ik kom wel van die jouwe, toch? Ik ga Danny? hier het 1 of 2 keer verkeerd. Twee jaar of Danny zo. Noppert. Ja, maar Ben ik- Danny Noppert, wie ooit, dat kan je je net weer voorstellen, bekender dan Andries. Andries. Nou, Andries. Maar Andries is Andries nou wordt, bekend in toch heel Nederland in. Anders is de penalty killer van het Nederlandse elftal. De penalty killer, jongens. We zitten hier op deze tafel. We zitten aan Del zitten op die stoel. Nee, Gasper had altijd weer Roelof zet. Oké, en dan moet Roelof aan die kant. Nee, want dat is niet goed voor mij. Je weet Maar het. dan mag Geertje. Is best. Maar ik Roelof, want waarom was er net zitten? Vertel nog één keer. Hebben we toch Arie dit hebben we gehoord? Hebben we dat al gehoord? Ja. Oh. Maar volgens mij maakt het voor jou op beeld, omdat we dus nou op beeld binnen, maakt het net zo volle uit of dat je op die stoel zit of die stoel. Ja, ik zou je wel wat best. Ja? Wat afgekleden? Ja. Oké. Nou goed, jongens, na je weekend dan dus mij Andries Noppert. Dan zoek je hem weg. Want dan, dag. Presentator.